Een aantal jaar geleden zat ik op een avond samen met mijn vader wat plaatjes te luisteren. Dat deden we wel vaker. Hij liet me wat plaatjes horen uit de jaren daarvoor. Op een gegeven moment zette hij een plaat van Arma op en het nummer Vrijheid speelde. Ik hoorde allemaal zingen. Vrijheid is als een volgetankte Mercedes. Op dat moment vond ik het wel een grappige zin. En het was pas later dat ik me besefte dat vrijheid is als een volgetankte Mercedes. Als een volgetankte Mercedes waarmee je alle wegen kan begaan. Op weg naar iets wat jij leuk vindt. We kunnen keuzes maken voor wat we het liefst doen op onze vrijdagavond, welk onderwijs we volgen, welk werk we doen. En ook al worden we soms gek van al die keuzes die we moeten maken, we moeten blij zijn dat wij deze keuzes mogen maken. De keuze voor de weg die het beste bij ons past. En op sommige wegen zitten blokkades. Er zijn grenzen aan onze vrijheid. We moeten ons aan wetten en regels houden. Maar deze wetten en regels zijn gemaakt om ons te beschermen. Deze blokkades zijn blokkades die ervoor zorgen dat wij de afgrond niet inrijden. En op het moment dat ik mijn mening wil uiten, heb ik de vrijheid om te zeggen wat ik maar wil. Op het moment dat ik ergens in geloof, heb ik de vrijheid om hierin te geloven. En op het moment dat ik op reis wil gaan, heb ik de vrijheid om te gaan waar ik maar wil. En dat laatste moeten we af en toe doen. Op wat met die volgetankte Mercedes, genieten van onze omgeving, vieren dat wij al 75 jaar in vrijheid leven, vieren dat wij al 75 jaar mogen zijn wie wij zijn. Maar soms moeten we ook even een pitstop maken, stilstaan bij de momenten dat wij niet in vrijheid leefden. En vooral denken aan de mensen die vandaag de dag nog steeds niet in vrijheid leven, want dat zijn er te veel. Ieder mens dat niet in vrijheid leeft, is er één te veel. En onze vrijheid is ook niet perfect. Onze vrijheid van meningsuiting zorgt er ook voor dat de mensen worden uitgescholden. Mensen met een Aziatisch uiterlijk worden opeens uitgemaakt voor corona terwijl ze hier niks mee te maken hebben. En twee vriendinnen van mij die hartstikke verliefd op elkaar zijn, kunnen vandaag de dag nog steeds niet hand in hand over straat omdat ze dan worden uitgemaakt voor van alles en nog wat. Onze vrijheid is niet perfect. Die mooie auto waar ik het steeds over heb rijdt nog steeds op benzine en is nog steeds milieuvervuilend. We moeten het blijven verbeteren. We moeten onze vrijheid nog beter maken. Maar wat we te alle tijden moeten doen, is zorgen dat die Mercedes kan blijven rijden. Zorgen dat wij onze vrijheid behouden. En we moeten blijven strijden voor de vrijheid van anderen. Want volgen we samen met die Mercedes het goede spoor, dan geven we samen de vrijheid door.